Erik van Sauwers, nogmaals vrienden, ik hoor dat hij nu aan is. En ik wil wel dat jullie weten dat ik jullie hoogelijk respecteer. En ik ben professioneel genoeg om dat te horen. Vrienden, nogmaals, voor de derde keer. Als ik nou nog niet bij jullie naar binnen gelikt ben, dan weet ik het niet. Maar ik moet opschieten, want er staat daar iemand met een klokje en die zegt ga door, ga door, ga door. Het zal Philip Freriks wel zijn. Vrienden, mij is gevraagd om iets te zeggen over Erik van Sauwers. Ik moet de loftrompet over hem steken, dat wil ik zo graag doen. Ik heb zijn programma gezien en het schurkt tegen briljantie aan. Als de polyvinario voor één programma bedacht is, is het wel voor het programma Ridder. Het is zo verschrikkelijk goed. Ik wou dat ik het zelf gemaakt had. Nee, ga nou niet zitten lachen. Dit is gewoon wat er aan de hand is. De structuur is geweldig. Er zit emotie in, opbouw. Het gaat over precies de onderwerpen waar ik het ook over heb. En zijn regisseur is Koos Terpstra. Goddomme, ik had het zelf kunnen maken. Maar het probleem is, als ik nu zeg dat het een briljant programma is, dan kan ik dat alleen zeggen als ik het kan vergelijken met de andere programma's. Anders sta ik hier voor lul. En ik heb die andere programma's helaas niet gezien. Ik moet het eerlijk zeggen, het enige programma waar ik iets van af weet is het programma van Claudia de Breij. Ik geloof dat je daar ergens zit. Mijn excuus is dat ik het niet gezien heb. Jij hebt ondertussen een kind gekregen, maar wij mannen hebben ook onze dingetjes. Dus, ja, ik kan niet overal naartoe. Hè? En ik weet best wel wat van het programma van Claudia de Breij. Dat komt... haar technicus is Jacco van den Doel, is ook mijn technicus, niet in mijn als slaaf, maar gewoon dat hij voor geld doet wat ik van hem vraag. En vrijwillig dan, min of meer. In ieder geval, hij werkt nu ook voor Claudia erbij, tot groot genoegen van beide partijen. En ik weet iets van haar programma, want tijdens haar show belt hij me altijd even op, zitten we even te babbelen over de dingetjes die zo gebeurd zijn die dag. En dan hoor ik op de achtergrond, hoor ik dan Claudia zingen, grappen maken. Het klinkt allemaal heel knap. Dus, maar om nou het programma van Claudia via de telefoon te vergelijken met het briljante programma, nogmaals, van Erik van Sauwers, dat zou wat te ver gaan. Dus dat kan ik niet doen. Het tweede punt is natuurlijk dat de prijswinnaar allang bekend is. Er staat daar achter een spiegel met daarin de naam gegraveerd. Wij weten allang wie er gewonnen heeft, maar wie ben ik om dat te onthullen? Het probleem is, de jury weet het al en ik zou hier volkomen voor lul staan als ik niet in ieder geval een poging doe om de jury op andere gedachten te brengen dan wel te bevestigen in het feit dat Erik gaat winnen, wat mij volkomen terecht lijkt, nogmaals. Daarom wil ik een verhaal vertellen over Erik van Sauwers. Een persoonlijk verhaal, Erik, ik hoorde je daar ergens lachen als ik het goed zie. Maak je geen zorgen, het is niet het verhaal van 2 weken geleden toen je me opbelde. Hans, kom, ze staan voor de deur, waar blijft het geld? Dat verhaal zal ik niet vertellen. Het is een ander verhaal. Het is een verhaal over Erik van Sauwers, wat iets over hem vertelt. Het speelt zich af een paar jaar geleden in New York. Hij was in New York, samen met onder andere Koos Terpstra. En daar gebeurde het volgende. Hij was net geland in New York en hij moest voor zijn camera een batterijtje hebben. Dus hij gaat naar zo'n winkel, je hebt er van die toeristenwinkels, waar ze van alles en nog wat verkopen. Hij gaat er naar binnen, een beetje jetlekker, koopt een batterijtje. En hij komt in de hotelkamer tot de conclusie dat hij er $50 voor heeft betaald voor een AA-batterijtje. Dat is te veel voor de mensen die in zijn vak shoppen. Dat is echt veel te veel. Dus hij voelde zich behoorlijk gefukt, zeg maar. En als je op reis bent met Koos Terpstra, ik weet dat, dan is Koos niet te min om gedurende de hele verdere trip dat incident leven in te blazen. Dus tijdens het eten was het zo, hey, je hebt hier een hoofdgerecht voor 1 batterij. Je kreeg een jas voor 4 batterijen en dat ging zo maar door. En dat begon bij Erik enorm op te bellen. En dan is Erik net een wijf, dan gaat op een gegeven moment gaat die deksel van die put en dan komt het er in 1 keer allemaal uit. Ze stonden op het punt om te vertrekken. Het was 2 uur voordat ze naar het vliegveld moesten. En Erik zegt tegen zijn vriendin, kom op, ga mee, we moeten nog eventjes wat doen. En ze gaan naar die winkel toe. Hij gaat naar die man toe en hij zegt, hey, hallo, herken je me nog? Van die batterij een week geleden, die man, ja. Hij zegt, ja, graag man. Wat een goede batterijen waren dat. $50, maar super batterijen. Ze hebben het de hele week goed gedaan. Ik wil nog 8 van die batterijen. En die man legt 8 batterijen neer en die denkt, ik heb een topdag. En Erik zegt, man, goede winkel heb je hier, heerlijk. Ik zag dat het cameraatje daar liggen. Wat is dat? Ja, zijn filmcamera. Hoeveel is die? $800. Ah, super cameraatje. Wil ik wel graag hebben. Laat even zien. Doe er even een bandje in. Ja, alles uit folie. Doe het bandje erin. Sluit even aan. Ja, even filmen. Ja, hartstikke goed. Wil ik hebben. Heb je voor mij zo'n tas waarmee je in het vliegtuig gewoon kan lopen? Met van die wieltjes eronder. Heb je die? Ja, die had hij. Ja, hij pakt het zo uit en zegt, ja, knip even de labeltjes eraf. Moet ik allemaal niet hebben. En maak even open. Leg daar die camera in. Nee, niet met de doos. Geef die doos maar hier. Hup, doos heb ik niet nodig. Weg met die doos. Wat een goed cameraatje. Heb je hem ook in het rood? Nou, had hij niet. Ah, maakt ook niet uit. Ik wil er eentje voor mijn neefje. Doe er nog maar eentje bij. $800, maakt me niks uit. Leg er maar bij. In die kist. En ik las dat het allemaal... Het is allemaal zonder belasting. Hè? Als ik in Nederland kom, krijg ik mijn belasting terug. Ja. Oké, nou, doe dan nog maar een cameraatje.
En ik zag daar een fototoestelletje. Toen graag even. Nee, joh, geen verpakking wil ik erbij. Haal me weg. Heb je ook gadgets? Heb je gadgets? Heb je dingetjes? Ik zag daar een rekenmachinetje. Mag ik dat even hebben? Ja. Wat is dat voor een beschermfolie? Nou, man, heb ik toch helemaal niet nodig, beschermfolie? Zo, nou, doe er daar ook maar twee van. En heb je een tasje voor om de camera heen? Tasje, ja. Wel, wil ik graag een tasje hebben? Ja. Knip even de labeltjes er allemaal af. Hij is een uur bezig. Allemaal shit, gooi die in die tas. Hij is een uur bezig. Er ligt zo een stapel met allemaal verpakkingsmateriaal wat hij kapot getrapt heeft. En na een uur zegt hij, oké, hoeveel is het? En die man die rekent het uit en die zegt, $8400. En hij vertrekt geen spier. Erik kan nogal goed toneelspelen. Hij vertrekt geen spier en hij zegt tegen zijn vriendin, geef me even mijn creditcard. Die heeft die vriendin natuurlijk niet. Hij zou nooit zijn creditcard aan zijn vriendin geven. Dat weet die vriendin, dat weet hij. Maar die vriendin had geen idee wat er gebeurde. Want hij denkt, als ik haar vertel wat ik aan het doen ben, dan gaat ze acteren. Dat kan ze helemaal niet, dus ik moet wel echt houden. Dus hij begon tegen die vriendin uit te varen. Ja, mijn creditcard dit. En die vriendin, wat is hier allemaal aan de hand? Nou, zegt hij, rot maar op. Ga maar naar het hotel en haal mijn creditcard maar. En die vriendin had geen idee wat er aan de hand was. En hij wachtte in die winkel. Wachtte. 5 minuten. 10 minuten. Die man zijn hand om zijn schouder. Goeie spul heb jij, man. 20 minuten, 25 minuten. En hij zegt, domme man, waar blijven die wijven nou? Waar blijven die wijven nou? Ik ga mijn creditcard halen. En hij loopt de winkel uit. Een uur later zitten ze in een taxi, heerlijk op weg naar het vliegveld. En die man heeft ze nooit meer gezien. Wat ik maar zeggen wil, leden van de jury, je kan Erik van Zouwers maar beter als vriend hebben. Dank u wel.